Gisteren was een hele bijzondere dag voor Vincent van Reen. Daar zit hij neven mij. Want hier is namelijk de winnaar geworden van de BBC Public Speaking Award. Welkom Vincent. En leraar Huub Koenen. Jij zit de Engelsleraar van Vincent. Ja, hier staat er hè? Inderdaad. Dit is de mooie bokaal wat zich gisteren verdiend hebt. De BBC Public Speaking Award. Wat is dat dan precies? Het is een wedstrijd waarbij getest wordt wie goed is zich iets kunt presenteren. Dus er moest een speech geven van ongeveer 5 minuten over een onderwerp. Dat zou je kiezen. Dat is 5 opties en dan mocht je er eentje goed kiezen. En dan was er dan 5 minuten over. Maar het is niet voor niks BBC, hè? Want alles wat ze public speaking, dat moet in het Engels. Het moet inderdaad in het Engels. Dat is ook een heel belangrijk onderdeel daarvan. En het is ook een goede test om te kijken wie goed is zich kunt uitdrukken in een andere taal. Maar wie komt dat zich zo goed Engels spreekt staan? Dat dank ik allemaal aan de televisie. Omdat de meeste programma's die ik altijd gekeken heb, nog steeds, zien allemaal in het Engels en dan met ondertiteling erbij. En dat is uiteindelijk misschien wel de beste manier om het te leren. In ieder geval om te proten. Grammatica leert ze er niet van, maar luisteren en proten, dat leert ze er zeker heel goed van. Heb ze ook heel veel te danken aan die leraar? Natuurlijk. Leraar Engels. Want is hier echt een uitblinker bij jullie in de klas? Nou, dat moet wel wel, hè? Ja, hij is... ik huurde hem een spreekbeurt doen in de klas. En toen wist ik al, als Vincent mee wil doen met de wedstrijd, dan hebben we een kans dat we heel ver komen. Ja, want hier heb hem gevolgd, de voorrondes, halve finale. En gisteren was het dan eindelijk zoiets dat er in de finale sting. Hier sting dat tussen heel veel gooie sprekers en zelfs native speakers. Hè? Dus echt lui die Engels als hun voertaal hebben gehad. En toch hield er zich staande. Ja, er werd namelijk niet alleen maar gekeken naar hoe goed het Engels is. Overigens, dat was uitstekend, kan niet anders zeggen. Maar er moest wat Engelse presence nemen hebben. Er moest een tegenwoordigheid op het toneel. Er moest met het publiek spelen. En dat deed hij beter dan die native speakers. Nou, super. Ja, ik ben ontzettend trots op tegen. Ik denk volgens mij gans Limburg en Nederland. Ja. Vincent, proficiat. Nou, ik word aan het denken, maar dat is wel heel erg leuk. Dat kan ook. Vincent, de hebt dus de voorronde, halve finale en de finale. Wie gaat dat? Wie wordt het onderwerp gekozen? Moest ze dat zelf doen? Moest ze ergens uit kiezen? Of wie zit dat? In eerste instantie hebben ze een optie van, volgens mij 5 onderwerpen waren dat. En die zien dan speciaal gekozen. 7, ook goed. Ze zijn speciaal gekozen om zo breed mogelijk te zien. Dus dat als meerdere mensen hetzelfde onderwerp kiezen, dat ze het toch op een andere manier kunnen interpreteren. En dat er dus verschillende speeches uitkomen. Daarvan heb ik er dus eentje uitgekozen. En dan ga je ze naar de voorrondes. Door geeft ze de speech, is ze dan best voorbereid van 5 minuten. Dat is in de kwartfinales is dat ook zo. Alleen in de halve finales verandert dat een beetje. Want in plaats van een speech tussen hij kunnen voorbereiden toes, kreeg ze dan een speech, kreeg ze die onderwerp 15 minuten van tevoren. Dan werd ze in een kamer gezet en dan moest ze door 15 minuten lang die onderwerp voorbereiden. En dan vervolgens gewoon meteen voor een publiek kunnen zeggen. Dat leek me ontzettend lastig. Maar in de finale was het heel anders. Toen wist ze wel waar het over ging. Heb ze wel goed kunnen voorbereiden? Ja, de finale was inderdaad wel voorbereid. Ja. We kennen er wel heel lang over praten. Maar ik wil het gewoon eigenlijk zien. Ik wil het beleven. Kent ze even die public speaking, wie moet ik het zeggen, project? Voordracht even voor ons laten zien? Dat kan ik zeker. Hè? Maar de originele was 5 minuten. Ja. En hoe ga je ze 3 minuten laten werken? Hè? En zien. Ja. Goed, ik ben heel benieuwd. Ga maar eens even richting de rode stip. En dan gewoon voor het nu beleven eigenlijk het public speaking waar hier gisteren de grote bokaal met gewonnen heeft van de BBC. Vincent, het publiek is helemaal van dich. When a friend of mine was only 10 years old, she had a substitute teacher. And this teacher would teach her students about anything. But at one point, she taught them about the universe. And eventually, she stated, and stick with me now because this is very stupid, she stated that the sun revolves around the earth. And these children were old enough to have seen National Geographic, so they knew it wasn't true. And they told her. But she wouldn't believe them. And why should she? I mean, she's an adult, she's had more life experience, and these children have barely seen anything but their own neighborhoods. And she does have a point. She does have more knowledge. But by assuming that the children could never be right, just because they are children, she shows that she's not very wise. And why?
Because there's a big difference between knowledge and wisdom. Knowledge is bits and pieces of information that you gather throughout your life, which you then store in the back of your mind as knowledge. But wisdom is knowing that you don't know everything, and using the knowledge you do have to create new knowledge. And questioning. When somebody tells you something, not blindly accepting that as the truth, but wondering, is this even a reliable source? And what he's telling me, does that even sound logical to me? Thinking for yourself. Now that is wisdom. And adults have more knowledge because they have more life experience. Young people don't have this, which means that they will always keep on trying to explore new things, whereas adults will be satisfied with what they already know. And this is where the wisdom of youth lies. But adults, don't worry. Just because you're adults doesn't mean you can't be wise. I have proof for that. Because when my aunt was only 10 years old, my grandfather would walk up to her room every single night to read her a bedtime story. But one night, as he walked up those stairs, he got too exhausted to even read the book's pages out loud. And my aunt asked, "Daddy, why are you breathing so heavily?" And he said, "I think it's because of the cigarettes." He was a smoker. And she asked, "Then why do you still smoke cigarettes? Isn't that stupid?" And he knew that she was right. I'm not done yet. She knew that he was right. He accepted that the little girl was right and he, the adult, was wrong. And he quit smoking that very day. And every single one of you could be exactly the same. But it's not enough to know that you could be wise. Actually be wise. Start questioning today. Because you never know what you might find out. And now I thank you for your attention. Nou Vincent, kom er maar bij. Kom er maar weer bij. Ik wil natuurlijk wel weten van, ja, voor de lui die geen Engels spreken, waar ging dit allemaal over? Het onderwerp dat ik gekozen heb als mijn optie van de 7 was The Wisdom of Youth. En ik heb dat geïnterpreteerd als men ouder wordt. Of ja, het eerste punt is, er zijn 2 verschillende soorten kennis eigenlijk. Er is feitenkennis en er is wijsheid. En het verschil erin leeft voor mij, dat feitenkennis is gewoon feitjes met 10 kop kennen. Bijvoorbeeld de wet dat deze schaal zilver is, de wet staat waar een toffel zit, allemaal heel veel feitjes. En naarmate men ouder werd, leert ze meer van dit soort feitjes. Maar dat maakt zich niet echt wijzer. Kinderen daarentegen, die zien nog een beetje nieuw in de wereld. En die willen dingen ontdekken. Dus die proberen met de kennis die ze wel hebben, nieuwe kennis te ontdekken. En dat is waarom kinderen, volgens mij, wijzer zien dan volwassenen. Nou, ja, mooie woorden moet ik zeggen, absoluut. Echt heel erg mooi. Ja, ik vind dat ze hem dubbel en dik verdiend hebben. En over 3 weken krijgen ze weer een nieuwe kans, hè? Ja, inderdaad. Vertel eens. Over 3 weken zien de internationale finales. En dan weer ik naar Londen gestuurd. En dan moet ik Nederland gaan representeren. Tegen volgens mij nog een stuk of 50 andere landen. Denk ze, wie schat ze de kans in? Ja, ik moet ook tegen Engelsen, ik moet ook tegen Amerikanen, ik moet ook tegen Australiërs. Dus dat buurt nog wat, maar... Volgens mij moet het gewoon lukken. Laat ze ons dan wel weten wie het is gegaan. Natuurlijk. En voorzinnig tel ik terug, want ik ben ook singer-songwriter. Hè? Tot zometeen. Bedankt dat ze dit even was toelichten.